Goeiedag allemaal, welkom bij deze extra YouTube video. Nou, is recent naar buiten gekomen dat je bij Van de Bron moet betalen voor je teruglevering. Nou, ik zit daar zelf niet bij, ik heb er wel ooit bij gezeten. En nou, het is dus de bedoeling dat je zoveel mogelijk je energie gaat gebruiken die opgewekt wordt. Nou, hier staat nu min 1100, oh, hij is al weg. Ik ga nog even een rondje wachten, dan komt hij zo weer in beeld voor jullie. Maar het is dus de bedoeling dat je met je opwek, wat je nu hebt, nu schijnt de zon buiten. Ik zit in het weekend, dus ik heb nu laag tarief. Het is heel slecht te zien op beeld, jongens, ik weet het. Maar ja, anders zonder het lampje zie je helemaal niks meer. Maar ja, nu spiegelt het. Zo kan ik het beter laten zien. Nou, dit is wat er geleverd is, laag, en hij is alweer bij hoog. En de terugleveringen, je ziet het echt heel slecht op camera. Maar de volgende, daar gaat het om. Op dit moment wordt er dus meer dan 1000 kilowatt teruggeleverd. Of 1 kilowatt, sorry, dus meer dan 1000 watt. De zon schijnt buiten, het is op bijna 12 uur 's middags. Dus het is handig als je je eigen energie gaat gebruiken. Dus ik ga nu de wasmachine aanzetten. Want het voordeel is, je betaalt natuurlijk geen energiebelasting en geen btw over de stroom die je gelijk uit je zonnepanelen meteen je huis intrekt. En daar, degene die bij Van de Bron zitten, die dus moeten betalen voor de opwek. Ja, dit is een tip voor jullie. Hier bespaar je heel veel geld mee, alleen je moet je dus wel alles helemaal in gaan plannen. Zoals de wasmachine aanzetten als de zon heel erg schijnt. Op dit moment hier nog een keer kwam die in beeld. Min 1084 watt, hè? 1, nog wat 84 kilowatt. Ik laat hem nog één keer doordraaien. Dan zien jullie het wat beter. Ik probeer het nog één keer wat beter op beeld te krijgen. Maar ja, het spiegelt zo erg. Het is hier zo donker. Maar ja, zonder het lampje zie je dus helemaal niks. Als ik hier film, ja, zo kan ik het toch het beste filmen. Dat jullie de getallen zien. En dan is het nog heel slecht te zien, vind ik. Maar goed, ik kan het niet anders. Ja, hier staat het 1,182 kilowatt. En dan een minnetje ervoor waar het nu teruggeleverd wordt. Dus ja, ik ga even de wasmachine aanzetten. En dan zien jullie het resultaat wat er dan komt. Dus tot zometeen. Hallo allemaal, daar ben ik dus weer. Ik heb de wasmachine inmiddels aangezet. Nu is het even wachten tot hij hier de sleeve uitschakelt. Dat is waar de boiler op zit. Dat heb ik gedaan dat ik geen eigen groep hoefde te trekken. Als dus die onderste het lampje uitgaat, dan rennen we even naar beneden naar de meterkast. En dan kan ik laten zien wat er dan is. Dan gaat hij waarschijnlijk het plusverbruik in. Maar ja, het meeste van de energie wordt dan tenminste hier in mijn wasmachine gestopt. In plaats van dat je er allemaal geen reet voor terugkrijgt en dat je er alleen maar belasting over betaalt als je het bijvoorbeeld 's nachts eruit trekt. Kijk, nu gaat het lampje uit, dus ik ga even heel snel naar beneden rennen. Nou, hallo allemaal, daar zijn we weer. Nou, nog één rondje en dan is die bij het tellertje. Kijk, nu wordt er 706 watt gebruikt, 760, 750 en hij is alweer weg. Maar dat scheelt toch aanzienlijk. Want als de zon niet had geschenen, dan was er nu gewoon 2 kilowatt uit het net getrokken met waar je energiebelasting over betaalt en ook nog eens een keer btw. Dus het is verstandig om dit soort dingen te plannen als de zon schijnt. Nu moet ik er wel bij zeggen dat in de Nederlandse winters is het heel lastig te plannen. Omdat het dan eigenlijk bijna altijd donker is, zeker op werkdagen. Ja, dan ga je in het donker weg en dan kom je in het donker natuurlijk thuis. Ja, dan kan die anders of je moet het in het weekend plannen. Maar ja, in de winter heb je van die dikke truien, dan heb je wel 2 wassen per week. Ik in ieder geval wel in mijn eentje. Maar je ziet hem ook schommelen, hè? 725 tot en met 770 watt wordt er nu wel weer uit het net getrokken. Alleen, ik heb natuurlijk ook een paar buren en die hebben ook allemaal zonnepanelen. Dus ja, je pakt ook eigenlijk weer een soort van stroom van hun af. Die leveren nu aan het net en het net kan het dus niet aan. En daarom heeft Van de Bron die vergoedingen aangepast of dat je moet betalen voor de levering. En zo krijg je de cirkel wel een soort van rond. Dus als we met z'n allen een beetje beter gaan plannen en een beetje beter gaan leven. Ja, en dat kost wel wat comfort, maar het is wel beter voor het milieu. Dus dan kunnen we met z'n allen alsnog op de energierekening besparen.
Het is dan zowel goed voor het milieu als voor je portemonnee. Nou, ik laat hem hier nog één keer zien. Als hij... Oh, nog eentje verder. Oh, nog eentje verder. Sorry mensen. Ja, nu pak ik hier bijna 800 watt uit, zeg maar, het net. Nou, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Zoals Ketelklets altijd zegt, doe je voordeel. Die heeft dus een hele video er ook over gemaakt. Over wat Van de Bron heeft gedaan. Dat is een aanrader om te kijken. Bedankt voor het kijken. Doe een duim omhoog als je het leuk of interessante video vond. Of als je er wat aan hebt. En vergeet ook niet te abonneren. En dan zie ik jullie weer bij de volgende YouTube video. Dag allemaal.